Je ziet hem hier staan. Onze, nou ja, onze. Het is niet meer onze. Nou, maar de Mutant Ape. We hebben nieuwe eigenaar. Die wij hadden. En die is verkocht voor... Hey, welkom bij de Opencatch. Ik ben Chris. Ik ben Barry. En in deze video gaan we het jullie hebben over onze NFT. Over onze aap. Want onze NFT is verkocht. De dag is gekomen. En in deze video gaan jullie zien waarom. Voor hoeveel. Ja. Dat is ook wel belangrijk. En wat wij denken over NFT's in het algemeen. Want we zijn er natuurlijk nu best wel een tijdje mee bezig geweest. We hebben ons er tot op zekere hoogte in verdiept. We hebben echt wel onderzoek gedaan, gekeken, verschillende Discords gezeten. Achter heel veel dingen gekomen waar we het in deze video over gaan hebben. Maar ja, zullen we daar gewoon even mee aftrappen? Met wat we ervan vinden? Ja. Wat vind jij van NFT's de afgelopen maanden, Chris? Wat vind jij van alles waar we achter zijn gekomen? Van de journey in NFT's? Het is een... hoe moet ik het omschrijven? NFT's... het is een jungle echt. Het is echt alsof je door een jungle loopt... waar je niks kan zien. Er gebeurt van alles om je heen. En eigenlijk weet ik... nog steeds niet wat er precies aan de hand is. Zal ik het zo eerlijk gewoon zeggen... Ik denk dat het een mooie omschrijving is. En dan zal ik daaraan toevoegen dat binnen die jungle wel degelijk verborgen schatten liggen. Ja, ja, ja. Maar je weet niet precies waar je ze moet vinden. Nee. Nee, en ik denk... Is ik dat denk, een beetje hoe NFT's... ik denk het wel. Ik denk dat we het zo heel mooi hebben omschreven. Want je kan gigantisch veel geld verdienen met NFT's op dit moment. Maar het is ook echt wel het Wilde Westen. Wij hebben in verschillende NFT's geïnvesteerd. Verschillende projecten hebben we naar gekeken. Dan kom je in een Discord kanaal bijvoorbeeld... waarbij je ziet, wow, 350.000 man zit hierin. Mm-hmm. En dan denk je, ja, dit wordt hem. Dit wordt de klapper. Dit is de NFT die ik moet hebben. Vervolgens gaat de NFT in pre-sale. En dan zijn er 10.000, laten we het daarop houden. Er zitten 350.000 enthousiaste mensen in die Discord die zeggen, yes, let's go. Dan denk je, nou, dat is zo uitverkocht. En je verkoopt er nog geen 5.000. Nee. En dan denk je, hé, is dit nou weer voor iets raars? Er zitten hier 350.000 hyped mensen en je verkoopt niks. Er zit gewoon veel rommel tussen. Het bleek allemaal bots te zijn. Ja, maar er zit veel rommel tussen. En daar moet je wel gewoon ook... Kijk, je kan niet uit het niets geld creëren. En je weet gewoon, in het begin was er al echt wel een hype. Dan komt gewoon de massa erop af. En met de massa komt er ook automatisch altijd troep mee. Ja. Dat is gewoon hoe het werkt. En wij hebben daar met JJ ook veel over gepraat. Want die is ook heel erg bezig met NFT's. En ja. Jay zei ook tegen ons, en dat is gewoon een feit. Kijk, komt er een of andere kunstenaar, net als Selwyn, waar hij samen zijn NFT's mee heeft gemaakt. Ja. Ja, komt er een kunstenaar die iets unieks creëert, ja, dan heb je een grote naam die iets op basis van NFT's neerzet. Ja. En dan weet je ook wie erachter zit. En dan kan je daar enigszins waarde aan hechten. Maar als er al 2500 verschillende apen zijn... En daar komen dan nog een keer heel veel projecten met allemaal apies. Omdat ze allemaal op elkaar willen lijken. Het is allemaal een aftreksel van elkaar, weet je. Denk... En dat is iets waardoor de hele NFT-wereld, denk ik, op de kop is gezet. Want het is heel veel is fake. Ik heb laatst ook een stuk gelezen dat 80-90% van alle NFT-projecten die op OpenSea komen, is gewoon scam. Ja. Omdat iedereen kan heel makkelijk een NFT creëren. Ze kunnen een Discord openen. Ze kunnen hype creëren op Instagram door mensen te betalen. En als jij 5 tot 10 tot 20, 30, 40.000 euro per man betaalt. Maar je haalt 8 miljoen binnen met je NFT-project. Ja, zetten ze een paar influencers in. Zetten een paar influencers erin. Die geven ze een zak geld. Of misschien zelfs een steek binnen die 8 miljoen of zo die ze ophalen. En dan denk ik, ja, weet je. Dat is niet hoe NFT's zou moeten zijn. Mensen oplichten en de zakken leeg trekken. Terwijl kunstenaars mooie dingen op de blockchain kunnen zetten op basis van NFT's en uniek eigenaarschap, dat voel ik wel. Dat snap ik wel. Maar hoe het nu gebruikt wordt en misbruikt wordt vooral, ja, is link. Ja, maar ik denk dat de meeste mensen nog ineens weten waarvoor ze een plaatje kopen. Nee. Ik denk dat heel veel mensen dan denken, bijvoorbeeld waar we dadelijk naartoe gaan, naar onze Mutant Ape. Hm? Ja, daar hebben we gewoon een dikke klap op gemaakt. Ik denk dat de mensen
alleen maar dat ding nu kopen omdat het hype is. Is het en dat ze nog ineens nadenken, oh, wat ga ik kopen? Waarom ga ik het kopen? Is het ook. Is het ook. Goed, de reden dat mensen dit soort dingen kopen, en die eerste twee, ja, dat zijn de knallers. Die hebben wij gewoon puur gekocht uit, hoe zullen we het zeggen, meme. Ja. We vonden het leuk dat dat gedaan was en toen dachten we, ja, wij moeten die van ons hebben. Ja. En de rest, ja, we hebben de Strong Apes hebben we gezien. We hebben de Turtles hebben we gezien. Ja, het is allemaal nog niet wat je daarvan had verwacht. Maar, wordt dat het ooit? Ik heb geen idee. Weet je, ik kan jullie niet zeggen nu van dit gaat helemaal vlammen en dit gaat het doen. Ik heb geen idee. Naar mijn mening, ja, is zoiets als dit. Ja, gewoon het gestopt. Is, nee, maar het is wat de gek ervoor geeft. En dat is gewoon het een beetje het probleem. Kijk, ik denk al als je in de NFT-wereld je bezig wil houden, ja, dan moet je gewoon heel snel naar de blue chips. Ja, als jij toch een beetje... Dit is inderdaad een van de aftreksels van alle monkeys en alle... Ja. Weet ik veel wat voor figuren bulls je allemaal hebt op dit moment. En als jij inderdaad voor jezelf gaat kijken richting blue chips. En met blue chips heb je het dan inderdaad over de projecten met een vinkje. Die al geverifieerd zijn. Die al geverifieerd zijn. Of projecten waarvan je weet wie erachter zit. Ja. Weet je, want ja, je hoort nu ook heel veel... partijen zeggen die in het verleden wel eens in verband zijn gebracht met oplichterij. Mm. Dat ze dan zeggen, ja, ik zit nu ook in de NFT's. Ja, ja, waar zit je nou? Ja, dat zeg ik niet. Ja, ze kunnen daar gewoon lekker verder gaan. Tuurlijk. Met iedereen oplichten, want je weet niet wie is. Nee, het is anoniem. En bij blue chips en bij NFT's waarvan je weet wie erachter zit, is dat toch een ander verhaal. Ja, maar je moet niet vergeten dat uiteindelijk deze markt draait, en daarom zijn we er in het begin door aangetrokken. Dit is traden. En traden is puur gebaseerd op vraag en aanbod. En je ziet hier heel mooi, als er vraag is, gaat de prijs omhoog. Als er geen vraag is, dat zie je aan die andere projecten, dan is het plaatje letterlijk 0 euro waard. Als niemand het wil kopen, dan is het niks waard. Dat is het ook. Dat is het ook. En investeer je nou nog in ICO's of in altcoins, dan heb jij hetzelfde doel als degene die ook die altcoin gekocht heeft. Dat de use case uiteindelijk gebruikt gaat worden. Ja. Heb je hier een uniek plaatje waar niemand op zit te wachten en die niemand wil hebben, ja, dan ben je de sjaak en dan hoeft niemand hem. Ja. Op dit moment van opnemen, as we speak, Board 8 Yacht Club staat gewoon helemaal bovenaan. 116,9 Ethereum, ja, de floorprijs, ja, insane. Dus dan moet je aardig een zak geld voor meenemen. Nou ja, wij hebben daar de Mutant 8 Yacht Club. Daar was onze aap natuurlijk vertegenwoordigd. Ja. Daar is de floorprijs ook al rond de 25 Ethereum. Wat mij heel erg opvalt is vooral ook... Kleine 3 ton kost een board ape nu. Ja, wat mij opvalt is gewoon het volume. Het volume is gewoon geëxplodeerd. We weten gewoon de afgelopen periode in crypto, Bitcoin en Ethereum gewoon flink teruggetest. Ja, en om dan hier dag op dag te zien dat het volume en de prijs daarmee omhoog gaat. Ja, ja, maakt het wel interessant. Insane. Ik echt had dit, ik, insane. Als je dit aan mij vraagt, eerlijk, op het moment dat Ethereum echt flink ging terugtreden, dacht ik, het is gedaan, hij gaat dadelijk onderuit. Enerzijds wel, anderzijds dacht ik, misschien biedt het juist een kans dat het dan gaat stijgen, omdat Ethereum in dollarwaarde goedkoper wordt. En je kan dus goedkoper dan je Bored Ape of je Mutant Ape aanschaffen, waardoor de Ethereum prijs wel omhoog zou moeten kunnen gaan. Ik had verwacht dat die angst heel snel over zou slaan, maar dat is niet gebeurd. Dus dat is het bleek een goede hedge. Ja? Het bleek een hele goede hedge. En je ziet dan terug, gisteren was dat volgens mij, dat een Justin Bieber koopt een Bored Ape. Ja, dat soort nieuwsberichten, die blijven naar buiten komen. En elke keer als dat gebeurt, pop, weer een impuls. Ja, pop, maar weer kijk, een impuls. We komen dadelijk ook al een beetje bij de verkoop. Waarom hebben wij hem dan weggedaan als dat soort jongens instappen? En dat is eigenlijk heel simpel. De aloude cyclus die we altijd hebben gezien. Als de top FOMO, als de top hype er is, dan moet je misschien gaan denken aan winst nemen. Ik kan wel eventjes richting een chart gaan, want wij hebben de Bored Ape gekocht rond het level 4500. Laten we het daarvoor ophouden. Ja. In de weg omhoog zeggen wij ook op jouw Ethereum-positie of op een altcoin-positie, maakt niet uit, neem je winst. Ja. Vergeet nou niet om je winst te nemen, want je gaat alleen maar omhoog. Neem je winst. Zeker in prijsactie, dat wat dit doet, dit. Ja. Ja. Zo'n spuiter, dan zeg je, jongens, vergeet geen winst te nemen. Bijnemen. Ja. Een NFT, ja, die kan je niet in stukjes verkopen, nee. Weet je. Dus die moet je in zijn geheel verkopen. We hebben wel hoog dat ding gekocht. Nou ja, dat is manier, ja, dat is het punt waarop je het moet doen. Maar het bleek wel een hedge tegenover deze hele daling die wij naar beneden hebben gezien. Ja. Want in de daling, daar komen we nu op, hebben wij uiteindelijk
de money verdiend. Hebben we uiteindelijk de pegels verdiend. Je ziet hem hier staan. Onze, nou ja, onze. Het is niet meer onze. Nee. Maar de Mutant Ape. We hebben die eigenaar. Die wij hadden. En die is verkocht voor 24,99. Ja. Eigenlijk wilden we 25 Ethereum, maar wij zijn altijd zo, net als met treden ook. Klein beetje ervoor zitten, dat is net vaak wat lekkerder. Hij is in de tussentijd alweer verkocht voor 26. Dus degene die hem van ons gekocht heeft, heeft ook alweer een Ethereumpje winst gemaakt. Ah, lekker. 25 Ethereum hebben wij gekregen voor deze aap. Als wij dan kijken naar wat wij geïnvesteerd hebben. En ik snap dat heel veel mensen kijken naar dollarwaarde. Wij hebben deze investering gedaan omdat wij onze Ethereum-positie wilden vergroten. Ja. Dat is de enige reden waarom we dit hebben gedaan. Oké, dollars betaald. $37,000. Als we dan kijken naar dollarwaarde, hebben we $63,250 op dit moment ervoor teruggekregen. Terwijl Ethereum gedaald is. Hè? Terwijl Ethereum gedaald is. Dus dan heb je een 75% winst. Ja. Dan denk je, nou oké, weet je, het is een maand of twee geleden. 75% winst is nice. Maar is niet waar de mensen in crypto echt warm van worden. Nou, daar komt ie. 6,7 Ethereum hebben wij ervoor betaald. En dat kan je hier natuurlijk ook gewoon onderin weer terugzien. 6,7 hebben wij ervoor betaald. En hij is verkocht voor 25. Dat betekent als we kijken naar Ethereum dat we 275% winst hebben in 2 maanden tijd. Dus we hebben onze Ethereum positie met 275% zien groeien in 2 maanden tijd. Ja, en dit kijk, was voor ons het doel. Als je het ook weer omrekent naar die... Als de Ethereum nog op dezelfde prijs had gestaan, dan had je dik over die ton heen gezeten. Wanneer nemen wij een TP? Rond 5k. Ik denk daar staat 5K. Onze eerstvolgende TP straks. Dus tegen de tijd dat we dat hitten, zijn we daar ook weer. Maar 275% winst in Ethereum. In een dalende markt. We zijn van 6,7 naar 25 Ethereum gegaan. Nou, dat is, nou, dat is sick. Is insane. En dat, daarmee is het experiment geslaagd. Geslaagd is het hele experiment NFT geslaagd. Nou, ik denk dat we veel hebben geleerd. Ik denk dat die jungle, zoals jij hem omschreef, dat het wel is. Ja, liggen er schatten in die jungle verborgen? Absoluut. Ja, maar ik denk dat we daardoor wel de mensen ook al iets beter of wat tips kunnen geven, adviseren. Dat doen we natuurlijk nooit. Maar ik zou, als ik zou beginnen, nu opnieuw, weer met NFT's, zou ik toch gelijk dan naar de blue chips gaan. En dat hoeft er geen één te zijn die zo duur is. Hè? Er zijn veel meer projecten. Maar... Tuurlijk, en daar is gewoon minder risico. Ja, en het risico is altijd bij elke investering. Maar inderdaad, dan heb je iets meer houvast. Want dan is er nog een scenario natuurlijk. Ja. We keken naar de dollarwaarde, we keken naar de Ethereumwaarde. Maar als je dus niks gedaan had en je had die Ethereum vastgehouden, had je nu nog steeds 6,7 Ethereum. Daar is niks aan veranderd. Nee. Je had nog steeds evenveel Ethereum. Alleen had die Ethereum nu in plaats van 37.000, had die 16.950 waard geweest. Dus als je kijkt ten opzichte van 16.950, staan wij in dollarwaarde nu op 63.250. Dat is al een flink verschil. Maar ja, de belangrijkste waarde zit hem voor ons in het feit dat we van 6,7 naar 25 Ethereum hebben. 25 Ethereum, en daarmee... serieus. Nee, maar sta daar even bij stil. Daar gaat het om. 25 Ethereum hebben we van gemaakt. En daarmee 275% winst hebben gegenereerd. Dat is, insane. Wij streven normaal naar een procent per dag. Dit ga je in verse verte niet daarmee halen. Dit was gewoon een super trade. Dit was gewoon een hele dikke trade in 2 maanden tijd. En de vraag dan ook van mensen, waarom? Jullie zouden hem toch niet verkopen? We hebben nooit gezegd dat we hem niet zouden verkopen. Nee. We hebben gezegd, hij hoeft van ons niet weg. Weet je, dondert het nu in elkaar. Ja, die 6,7 Ethereum. Oké, weet je, so be it. Dat had zo geweest. Dan hadden wij daar niet wakker van gelegen. Maar ja, als we geld kunnen verdienen, we blijven traders. Wij hebben al vanaf het begin gezegd, oké. 25 Ethereum, mag hij eruit. Hij stond ook al een hele tijd te koop voor 25. Ja. Toen de floorprijs nog een tientje was, stond hij al voor 25 te koop. Een tientje in Ethereum bedoel ik dan. Nee, maar je moet ook nooit achterom kijken. Kijk, gaat hij nou naar 100 Ethereum? Vind ik het ook prima. Ja, maar de trade is afgesloten. Dit is dan weer precies de terugkoppeling naar traden. Als ik een trade sluit, ga ik echt niet meer terugkijken. Het zal me een worst wezen. Ik zou het leuk vinden voor de nieuwe eigenaar. Maar gaat hij nu naar 100 Ethereum? Dan gaat hij naar 100 Ethereum. Ja. Wij hebben onze trade gemaakt, allemaal prima. Ook daar is een ander scenario. Want stel nou dat dit hierbij de top was. Dat kan. Mensen verklaarden ons in het begin voor gek. Ah, je gaat toch geen $37,000 uitgeven aan een plaatje? Ben je niet goed bij je hoofd? Kijk eens even 2 maanden later. Wie is er niet goed bij zijn hoofd? Ja. 275% winst. Ja. Nu zeggen heel veel mensen waarschijnlijk die nu de hype voelen. Ja, je gaat toch nu niet verkopen? Ben je gek? En dat is maar wat nou als je over 2 maanden in elkaar gedonderd bent? Maar dat zijn de momenten dat je dus net iets anders als de markt moet denken. En dat dit is uiteindelijk... Dit is de reden
Het is de reden dat heel veel mensen geen geld verdienen en wij wel. Ja, dat is het. Dat is het. Durf keuzes te maken. Wees niet te greedy. Pak je winst als je het kan pakken. NFT's is een hele grote jungle. Ik denk dat jij het daarmee heel mooi hebt omschreven. Daar liggen heel veel schatten verstopt in die jungle. Absoluut. Er valt echt heel veel geld te verdienen in deze jungle. Maar je kan ook echt, als je niet oppast, zo al je geld kwijt zijn binnen deze jungle. Ja. En verdwalen. Ja. Dus dat is een beetje hoe het ervoor staat. En dat is een beetje hoe wij op dit moment kijken naar NFT's. En dan krijgen we ongetwijfeld reacties. Ja, het is de toekomst. Jullie snappen het niet. Dit is onze ervaring. Dit is hoe wij het zien. Heeft NFT's en uniek eigenaarschap de toekomst? Absoluut. Hebben al deze plaatjes toekomst? Nee. Er zit zoveel onzin tussen. Ik vond het gewoon een super gaaf experiment. Ja. Uitkomst is nu ook mooi, dus dat is ook lekker meegenomen. Tuurlijk. Missie geslaagd. Ja. Ik zeg op naar het volgende project. En er komen weer heel veel leuke projecten aan dit jaar. Want we hebben heel veel leuke nieuwe dingen waar we investeringen in gaan doen. Want we gaan laten zien hoe het ontwikkelt, hoe het groeit, et cetera, et cetera. Zoals jullie van ons gewend zijn. Open boek. En we gaan alles weer met jullie delen. Goed, voor nu zeg ik heel erg bedankt voor het kijken. Laat even een leuke reactie achter wat jij denkt over of NFT's. Of van het hele verhaal wat wij hebben gedaan met onze aap. Laat even een leuke reactie achter. Druk even op duimpje. Rank de video hoger in YouTube. En ze blijkt van waardering voor ons. Abonneer even op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En druk op de bel. Dan krijg je een notificatie als we nieuwe video's plaatsen. En onderaan deze video komen uiteindelijk alle linkjes terug. Richting www.dopecash.nl. Daar vind je onder andere ons leerplatform, ons Discord kanaal, de support links. Alles staat op onze website. Bedankt voor het kijken. En we zien jullie graag een volgende keer. Laters.